Het is alle voeren maas op de Harkema. De spielersbus zit klaar om voor te gaan. Zullen we straks een rit witte invasie van Harkieten daar in Hardenberg? Ja, dat is uniek. De meeste jongen leven bij mij. Ik krijg een telefoontjes al en uit de Harkema, maar ik weet hoe ze leven. Wat is ze dan? Ja, gewoon succes wens je. En winnen gaat om, hè, hier, winnen. Maar de A1 had nog krijgen, die speelt een hele belangrijke wedstrijd in de Pijn. Hè, een soort kampioenswedstrijd. Die is verzet naar het 10 uur, want ik heb een muziek in de bus. En, nou ja, de vrouw is mij, alles geeft mij. Als de spelers volgaan, komen er heel tijd meer supporters. In de bus krijgen zij dan nog wel wat regels mee en een teleurstellende meedeling. Wij als supportersvereniging hadden een paar dingen meenam, waaronder het bier. Maar helaas is dat alleen nog voor de bromreis. We hebben besloten geen pitstop te houden onderwijs, we gaan in één keer terug. Het is de bedoeling dat we alle jaar om kwartier of 4 weer bij de bus binnen. En ik graag weer in dezelfde bus hou je de regels, gedraag je hem daar en laat zien dat we echt de supporters binnen. Ik kan kijk hier naar voren met roken, maar de mij net roken worden dus. Veel plezier. Maar ach, al die regels, daar loopt de vrouwenvereniging uit de Harkema haar neer van oren. Die vermaatje hadden we. Zaterdagmiddags om jou met tweeën, de hele dik stroomt weer vol. De spanning die is om te snijden, maar de rollen stroomt weer vol. Ja! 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 En ik, de sfeer rond het veld zit er goed in. Hoe gaat dat clublied voor jullie ook alweer? Oké. Ja, welke? Ja, met de twee. Met de twee. De mooiste. Kom op, niet die van We zijn de club in oranje en zwart. Oh, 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 oh. Die kleuren dragen wij diep in ons hart. Oh, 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 oh. Maar we moeten deze mensen hier en dan net storen, want Gerben Tieltjes krijgt hier een geweldige kans. Tieletje. Ja. Oh, draak! In de eerste helft batter net een soort. Of het mag dit moment wezen. Het is Martijn Barto, de spits in farm. Hij gaat er van terug het sectie medegebied in. En gaat dan lissen. Of wordt onderuit hellen? Dat is de grote vraag. In de verhelling is het goed te zien dat hij echt in die wel een penalty verdient. Want hij ging die kant uit maar zijn linkerpoort. En dus mag dit een penalty wezen. Hij wordt net doen tot de scheidsrechter. En zo bedoelt dat die eerste helft 0-0. En tijdens die eerste helft zagen we deze jongen maar een spandoek aan. Het blijkt de stiefzoon van Jan van Raalte te wezen. Van Raalte wen het op de Harkema en is trainer van HHC. En daarom maakt het chip dit spandoek. Ik kwam op het idee, want we kregen bij onze wedstrijd waar we heen kregen won. Nou, en ik dacht van, ik maak dan eens moois meidje. Nou, toen kwam ik op het idee om een spandoek te maken. Ja, want hoe liep het dat dus? Nou ja, het is bij ons echt een grote strijd onder de tafel. Het is echt, de ene kant die hield met hard was zijn boys, al je hartstikke blij. En dan zit Jan aan de andere kant. Wat je maar tot zaterdag, wat je maar tot zaterdag. Ja, en dat is altijd wel geweldig. Wat was er aan het zinnen? Nou, ik leid ze meestal gewoon uit. Had hem al zien? Ja, ik denk het ook. Je hebt al een sms gestuurd. Okay. En je had er gereageerd? Ja, hij vond het hartstikke mooi. Hij zei, nou dan kies ik het al even van je man. De tweede helft is dan een stuk beter dan de eerste helft. Het is weer Martijn Barto die er van terug gaat. Zijn directe chestonder voorbij gaat en dan liep het te scoren. Maar de git krijgt Jonken de goal. In de verhelling is het misschien wel beter te zien. De paas van achteruit. Martijn Barto is er van terug. En wordt weer vasthouden. Als het dan lezen gaat, krijgt hij misschien wel een penalty. En nou zit krijgt Jonken een goal. HC Hardenberg en Harkema's Boys binnen ook al wegen. Maar binnen de grootste kansen van Harkema's Boys. Of het maar dit schot van afstand wezen van de Hardenbergers. Maar het moment van de wedstrijd is een paar minuten van de eind. Een doelpunt van Oebeles Kokker. Maar hij wil afluiten. Maar waarom is de vraag? Boetenspul. Hier kun je het beter zien. Dit liep het us geen boetenspul. En dus wordt de goal van Oebeles Kokker ten onrechte arcade. De scheidsrechter fluit er wel voor, maar deze man had de vlag gewoon omleeg. Maar ja, de goal telt net. En dus is het nog heel iets 0-0. De laatste kans is voor HHC. Een aardig ik van de oud-Harakiet. Tony Albera krijgt de bal hier helemaal vrij. Hij wacht het eens wat te lang en kan dan niet meer goed dus Helly.
En dus kan de keeper van de Harkemasse Boys, Jacob de Vries, de bal eenvoudig oppakken. Alwin Kooistra en Tony Albeda, ze waren maar zien 2 nog kampioen. Maar Harkemasse Boys, jou kon de wedstrijd is dienen. En de Harkieten vierde grutfeest. Het lijkt wel alsof je dit vierde als een overwinning, Henk. Nou, het is net een overwinning, maar het is wel een... ik vind dat we het goed doen hebben. En dat we eigenlijk net in een probleem zijn. En dat we zelf eigenlijk de beste kans nog hebben. Het lijkt wel alsof de Harkemasse Boys supporters dit vierde als een overwinning. Misschien wel voor het kampioenschap. Hoeveel stoot is het leaguespul? Ja, nou ja, hij maakt nog een heel grote wedstrijd in, dus het ligt meer wat prematuur. Ja, voor u is het heel jammer. Voor hun is dit prima. Dus ja, koestercompetitie. En ik vond hun iets behoudender tweede helden. Jammer genoeg. Ze zien wel wat meer naar voren spelen mochten. Maar het is net doors. En dan nog even dit moment. Jan, alsjeblieft. Ja jongen, chip. Ik vond het een hartstikke mooie wedstrijd en ik hoop dat dit een beetje minder gedonder wordt onder die. En dat we eens een beetje rustig kunnen eten. Oké, nou goed. Dat gaat helemaal goed komen. Ja, en ik zou jouw menu wel. Ik denk het al. Ja. Goed zo jongen. Doei Jan. Dankjewel. Ja, wat vind je hier nou van, Jan? Ah, dit is voetbalhumor en dat is mooi. We zitten natuurlijk de hele week al aan de tafel met elkaar en gaat het om de strijd tussen Harkemasse Boys en HSC. Dat was eigenlijk al vanaf dag 1. En ja, goed, en dan krijg je natuurlijk de wedstrijd waar het om gaat. En dus van de week was het natuurlijk al koude oorlogvoering. En ik kreeg vanmorgen al wat hierop staat al als sms'je. En ik zei ook, ja, maar ook punten krijg je nooit, niet. Punten moet je verdienen. Nou, en ja, vandaag zat dat er niet in.